Dit is Kira. Ze is 19 jaar oud en ze werkt in Sint-Jacobi-parochie. Ze had ook Pieter Jelles de Breger zitten in Ljouwert en ze werkt nu bij Zorgcentrum met Beeld, locatie Beukelaar in Sint-Anne-parochie. Hey Kira. Hoi. Hoe is ie? Goed. Wat kunnen we doen? We beginnen met tafeldekken. Oké. En mag ik wat oorzongen of net? Een sloof. Een sloof. En hoe werkt dat dan? Zo gewoon? Ja, en dan achter een strikje en dan naar voren. Dat is tafel 1. Tafel 1. 2, 3, 4, 5. Hey Kira, dit is een verzorgingshuis. Wat is jouw functie precies? Restaurantmedewerker. En hoe ben jij hier terechtgekomen? Ik heb hier 2 jaar lang stage gelopen. En nu ben ik al 1,5 jaar aan het werk. Leuk. Ja. En ben jij hier stage gelopen via praktijkonderwijs? Ja, klopt. En was dat je eerste stage? Ja, mijn eerste en ook niet echt een andere gehad. Oké. En een rechts met de snijkant naar de bord. Oké, zo dus. Ja, en een lepel ernaast. En dan hebben we nog servetten, die ook aan de rechterkant. Oké. Ja. Dus dit is het. Dat is het. Wist jij gelijk bij die stage, dit is wat ik wil? Nee, dat niet. Eerst was ik heel verlegen en zo, maar je moet steeds weer groeien en groeien. Dan kom je er wel. Ja. Ja. En is dat in de periode van je stage gebeurd? Ja. Ja. Dus door middel van je stage kwam je er ook achter van, nou, dit zou wel eens het werk kunnen zijn wat ik later wil gaan doen. Ja, dat is mijn plek wel eens zo, ja. Goed zeg. Ja. Ik moet nog een halve kervel. En mevrouw Hengst. Asperge. Hele kervel, halve asperge, halve asperge. Goed zo. Had jij ooit verwacht dat je een leuke baan zou kunnen vinden? Nou, daar zat ik eerst wel tegenop, ja. Oké, en waarom dan? Omdat ik heel verlegen was en dat ik niet zoveel durfde. En hoe ben je daarvan afgekomen dan? Door lange stage te lopen en elke dag weer te proberen. Ja. Om verder te groeien. Dus je stageperiode heeft ervoor gezorgd dat je bent wie je nu bent? Ja. Dat is wel mooi. Ja. En een hele kervel nog, hè? Ja. Ja, heb ik al. Oh, Kira heeft het al. Top. Als we de soep op hebben, dan gaan we naar de tweede ronde. Mooi. Warme maaltijd. En wat kiest vandaag iedereen, denk je? Meeste spaghetti. Oké. Ja, dat is dan populair hier. Oké. Hey, en als er dan iemand zit te kijken van het praktijkonderwijs, Kira, en die heeft geen idee wat hij nou moet gaan doen later, wat voor tips zou je die willen geven? Om gewoon jezelf te vertrouwen. En als je denkt dat je het niet kunt, maar dat je gewoon moet vertrouwen dat je het wel kan. Goeie tip, Kira. Tik hem aan.